van 2026. Oftewel Inge Hendricks en Nina McGonigal. Dan stonden Remco Egge en Femke Kluitenberg. Ja, begin aan de klappen. Dat doe ik nog even. Kevin Nobles, Dimi Wiets en Kevin Kwijks. De sociotijd oud-prinsen, oftewel de Sap. En Richie en Charlotte Voort. Dit worden deelnemers voor de slagercategorie van 2026. En nu wordt het dan echt spannend en mag voor uitreiken bij de derde, tweede en eerste is geworden. En wij met de slagerstitel er vandoor mogen gaan. Voor beginnen, trommelgeroffel. Ja, een beetje trommelgeroffel. Met een derde prijs. Gewoon ik even dicht. Ja, keertjes geven. De derde prijs is geworden Leedje Ach, Mijn Hart van Slijt van Vasteland. Wie vult dat om derde te zijn geworden? Geweldig! Dankjewel allemaal! En dan wordt dat trommelgeroffel dat nu komt, want we gaan door naar de tweede prijs! Tweede is geworden liedje nummer 12, Rem en Fem met Veerse Vasteland! Nogmaals applaus voor Rem en Fem! En dan gaan we nu naar het belangrijkste punt voor de ganse avond. We laten euch nog een klein beetje wachten. Moeten we nog een liedje zingen?
1926. Wij zal het bij. Richie en Charlotte Box! Hier zijn we, Richie en Charlotte Box met de Slager 2026! Ja, keurig neerzetten. Ook opnieuw op. Nee, niet afgaan, niet afgaan. Nou jongens. En de opa natuurlijk, de jarige opa, daar mag ook even op de buurt komen natuurlijk. Dus het grijpt hier schrijven van liedjes en ideeën. Ja, dat is de tekstschrijver natuurlijk ook en de muziekmaker ook heel belangrijk bij. Opa, kom er even bij. Want ik weet nog goed dat ik samen met mijn opa dit soort liedjes, ik wil niet emotioneel werden of zo, maar ja, samen met mijn pap, zo moet je vroeger vastelovens liedjes. Onder andere, ik ben zo groot, zo geschoten voor het winnen. Ja, daar ben ik nog helemaal oud grootje op. En nu met mijn eigen dochter. Ja, kloog metgeef door. Dat wordt natuurlijk vorig jaar het motto van deze vastelovend. En dit jaar geleend door zit muziek in. En ik heb het al eens gezongen in het liedje Teufeltjes. Dat het niet aan te leren is, de hele vastelovend. Maar dat het het is wat in dich zit. Ik zie hier dat een nieuwe generatie klaarstaat in de organisatie. Jullie ook van de Kloes. Ja, daar kom ik ook vandaan. Dus daar zit van alles. En hier bij de Bertenband heel veel ook oud geleend. En ik wil er een heel groot applaus voor, want zonder de organisatie wordt het vandaag helemaal niet geweest. En dan denk ik dat we nu nog het liedje gaan. Zeker. Nou, laat maar komen. S'morgens vroeg begint een zware dag. Toch hoop ik opstaan, toen moest nog school vandaag.